Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Afgelopen weekend hebben 6 gemaskerde en gewapende personen een overval proberen te plegen op het filiaal van McDonald's in Santa Maria. De overval vond plaats vlak voor sluitingstijd op zaterdagochtend, maar leverden overvallers uiteindelijk niets op. Zonder geld verlieten de 6 uiteindelijk de zaak weer. Omdat ze geen handschoenen droegen, zijn er wel vingerafdrukken achtergelaten. Die worden volgens de politie momenteel onderzocht. Op Curaçao is dit weekend een tanker vol met olie uit Venezuela aangemeerd. Het was een belofte van Manuel Quevedo, de topman van PDVSA, die onlangs tijdens een bezoek aan Curaçao aangaf dat Venezuela een tanker zou sturen. Afgelopen vrijdag probeerde de boot aan te meren bij Bullenbaai, maar dat lukte niet vanwege het slechte weer. Afgelopen zaterdag lukte het wel en is de olie van de tanker afgehaald. De bedoeling is dat op deze manier de raffinaderij weer gaat draaien. Minister van Financiën Kenneth Gijsberta is momenteel in Amerika. In Washington heeft hij een overleg gepland staan met de Nederlandse minister van Financiën Wopke Hoekstra. Ook staan er afspraken op de agenda met de Wereldbank en met het Internationaal Monetair Fonds. Een belangrijk punt tijdens het bezoek van Gijsberta aan Washington is de zaak rond de zogenaamde Correspondent Bank van de centrale bank. Op die manier moet Curaçao zich houden aan strenge regels die voor Amerikaanse banken gelden. Gijsberta wil daarmee overleggen met zijn collega's in Amerika. In de extra vandaag aandacht voor het feit dat het precies een jaar geleden is dat er een enorme hoeveelheid drugs werd gestolen uit het politiebureau Rio Canario. Kort erop werd een uitgebrande auto gevonden die vermoedelijk bij de diefstal werd gebruikt. De diefstal heeft tot heel veel vragen over de integriteit van het Curaçaose politiekorps geleid. Zeker nadat een betrokken agent na de roof zijn ontslag had ingediend. Het Openbaar Ministerie wil een jaar na dato echter nog steeds geen informatie geven over de zaak. Dit in verband met het lopende onderzoek, zo meldt het OM. De krant meldt dat het om 600 kilo cocaïne zou gaan. Medewerkers van het ministerie van Economische Zaken en van het ministerie van Gezondheid samen met de politie hebben zaterdagavond verschillende eetgelegenheden gecontroleerd in de wijken Fuik, Montagne, Hanenberg en Caracasbaai. Daarbij werden onder meer fouten met vergunningen en voorschriften ontdekt die de verschillende restaurants moeten verbeteren. Ook waren er problemen met hygiëne in de toiletten in een van de bezochte plaatsen. Minister van Economische Ontwikkeling Giselle McWilliam was aanwezig bij de controles om zich op de hoogte te stellen van het werk van de economische inspecties. Dit weekend werd bekend dat de man die betrokken was bij een ongeluk op de Pater Eeuwensweg op 14 september uiteindelijk toch is overleden. Het ging om een ernstig ongeluk en de man heeft sinds die tijd in het ziekenhuis gelegen. Het gaat om een 26-jarige man, Prins Simon Steffens, die daarmee alweer de 17e dodelijke verkeersslachtoffer is van 2019 op Curaçao. Het Curaçaose voetbalteam heeft gisteren met 0-0 gelijk gespeeld tegen Costa Rica. De wedstrijd werd gespeeld in het Midden-Amerikaanse land. Hierdoor staat Curaçao momenteel aan kop met 5 punten in de pool voor de CONCACAF Nations League, waar Curaçao samen in zit met Costa Rica en Haiti. Eerder won Curaçao in de pool een wedstrijd tegen Haiti en speelde het een wedstrijd tegen Haiti gelijk. De volgende wedstrijd tussen Curaçao en Costa Rica vindt plaats op 14 november op Curaçao. Die wedstrijd wordt gespeeld in het Egidio Hato Stadion. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.